gaat zijn graf spoelen. En je maakt hem daar niet weer levend mee. Wees dat, daarmee bewijs je je liefde. Laat mij huilen. Jouw onbedaarlijk huilen verandert in zelfmedelijden. Daar bereik je niks meer. Ik huil niet om mezelf. Huil je omdat die schoft die hem vermoordde nog leeft? Die schoft. Ja, die Romeo. Die schoft die jouw broer heeft vermoord. Het is een schoft en heilige ravijn. Geen man heeft mijn hart zo verwoord. Dat weet ik niet. Omdat die smerige moordenaar nog leeft. Buiten mijn bereik. Helaas. Ik heb goed nieuws voor je, lieverd. Ik kan het nu wel gebruiken. Je vader heeft in al zijn goedheid besloten een feest voor je te organiseren. We kunnen wel wat gezelligheid gebruiken, zo dacht ik, na al die ellende. Een feest? Wat voor feest? Mijn lieve Julia, je zal je gaan verloven met Paris. Is het niet geweldig dat hij jou over een paar jaar als zijn bruid ziet? Wat moet dat fijn van je zijn? Wat? Hij heeft niet zoveel te willen. Hij heeft zelfs nog nooit iets van zijn liefde voor mij laten blijken. Als ik zou trouwen, dan met Romeo. U weet ook maat. Liever dat dan met Paris. Dat mag je dan zelf tegen je vader vertellen. Daar komt hij aan. Het gaat regenen. De Baldo is dood en het gaat regenen. Jij bent ook nog niet opgedroogd. Kom op, verlies je niet in. Dan wachten jouw mooie en betere tijden. Heb je het haar verteld? Ze wil niet. Ze weigert het verwend nest. Wat, ze wil niet? Is ze dan niet dankbaar dat ze zo'n goede kans krijgt met zo'n leuke en rijke jongen te trouwen? Heb ik dan niet goed voor je geregeld? Ik ben erg dankbaar voor uw goedheid, vader. Maar het maakt me niet gelukkig. Ik ben niet verliefd op Paris. Ik zal me niet met hem verloven. Wat, nog smoesjes ook? Jij zorgt dat je er geweldig uitziet als Paris door de kerkdeur komt. Ga niet tot de kerk. Alsjeblieft, luister nou maar. Nee, nee, geen woord. Jij gehoorzaamt. Jij zorgt dat je er geweldig uitziet en in je beste jurk en in je beste stelling bij het altaar staat om de verloving met Paris in te zegenen. Ga je weg. Had ik maar twee zonen, had ik er nu tenminste nog één. Uit mijn ogen, stuk verdriet, verdwijn. Schreeuw niet zo tegen haar, het is nog maar een kind. Moet je er niet mee, ouwe heks? Klets met je eigen soort. Kom er nou, weet je niet zo op. Verdomme nog aan toe. Ik word hier helemaal gek. Ik heb in alle mogelijke bochten gevrongen voor dit ontevreden en verwende kring een geschikte huwelijkspartner te vinden. Die behalve dat hij er goed uitziet, ook nog eens een geweldige toekomst voor zich heeft. En mijn tante zit hier te zeiken dat ze niet gelukkig is. Ik ben erg dankbaar voor uw goedheid, vader. Maar ik hou niet van Paris. Het maakt me niet gelukkig. Ik ben verdomme ook niet gelukkig! Maar ik ben wel geslaagd in het leven. En als jij deze eenmalige kans in de beide handen aangrijpt, dan kun je het huis uit. Jij trouwt met Paris. Of je kunt op straat gaan lopen, zwerven als een verlopen. Sorry! Als je mijn dochter bent, dan doe je wat ik zeg!